Hoi, ik ben Ilona en in deze video wil ik weer even naar de energie kijken van Nederland, van België en Duitsland. Ik was het een beetje vergeten, maar we zitten in de gemeenteraadsverkiezingen. Ik weet het natuurlijk wel, ik heb ook een stembiljet gekregen en dat soort dingen. Die ligt gewoon bij mij in de la. Ik ga er ook niets mee doen, dat is mijn persoonlijke keuze. Ik heb altijd zoiets van kijk wat je zelf wilt gaan doen. Je ziet ook in de alternatieve media dat er kanalen zijn die vinden juist dat je wel moet gaan stemmen. Er zijn kanalen die dat juist vinden dat je dat niet moet doen. Persoonlijk heb ik zoiets van, nou, zolang al die poppetjes er nog zijn, die poppenkast opgevoerd wordt, ik absoluut niet de garantie heb dat het stemsysteem nu wel eerlijk gaat, ga ik in ieder geval niet stemmen. Dat is gewoon mijn keuze. Kijk gewoon wat zelf voor jou goed voelt, want daar gaat het om, onze eigen autoriteit. Je kunt naar andere mensen luisteren, je kunt informatie op gaan zoeken, maar ga bij jezelf te raden welke keuze je wilt maken. Dat je niet achter iemand aan gaat lopen. Het gaat erom dat jij je keuzes maakt. Dat is nu het allerbelangrijkste. In die periode zitten we eigenlijk nu ook met het grote ontwaken. Dat we autoriteit voor onszelf gaan. Ja, hoe noem je dat? In onze eigen autoriteit gaan stappen. En dat we verantwoordelijkheid voor onszelf gaan nemen. Helemaal niet erg om informatie op te zoeken. Het is juist goed om alle kanten te beluisteren. En daaruit kijken van ja, maar wat wil ik nu eigenlijk? Wat voelt voor mij het beste? Dus dat is heel belangrijk. Er gebeurt natuurlijk heel veel. Er is natuurlijk nu ook heel veel gaande over dat er misschien deze week van alles gaat gebeuren. Ik zag ook een post volgens mij van Stormrider op Telegram dat het niet om dagen gaat of data, maar om gebeurtenissen. Dus er moeten dingen gebeuren en dat zet alles in gang. Ik heb zoiets van, we wachten het gewoon af. Er kan wat gebeuren, er kan ook niets gebeuren. Ik ga daar ook geen kaarten op leggen omdat mensen daarop gaan zitten wachten. En dan als er dus niets gebeurt, zitten ze weer in zak en as. En dan zakken ze helemaal in een soort moedeloosheid. En ik heb daar gewoon geen zin om daar iets, een rol in te spelen. We weten dat er dingen gaan gebeuren. We weten dat we nu in een eindfase zitten. Elk moment kan er wat gebeuren, maar het kan ook nog eventjes duren. Het gaat voor mijn gevoel echt geen jaren meer duren. Dat is mijn gevoel. Volgens mij in dit jaar krijgen we echt wel een conclusie. Maar wanneer en hoe en wat, dat weet ik gewoon niet. Maar wees voorbereid. Heb dus wat eten in huis, dat je even vooruit kan, wat cashgeld. Ik krijg ook vragen, moet ik al mijn geld van de bank afhalen? Nou, kijk maar of dat goed voor jou voelt. Ik heb daar niet zoveel behoefte aan. Niet dat er bij mij veel op de bank staat. Ik heb gewoon iets in huis voor het geval alles uitvalt. Of ik niet meer bij een geldautomaat kan. En dan kan ik tenminste nog wat kopen. Zo zit ik erin. Ik heb eigenlijk gewoon het vertrouwen dat we daar goed doorheen komen. Maar kijk wat goed voor jou voelt. Het is net als met ook dat stemmen of je wel of niet moet stemmen. Ga gewoon wat informatie zoeken en kijk gewoon wat goed voor jou voelt. Luister naar verschillende mensen als je dat behoefte aan hebt. Als je al gelijk voelt van nou ik wil wel wat geld in huis of meer geld dan alleen maar wat in huis hebben. Of ik wil eigenlijk dit of dat geregeld hebben. Doe dat gewoon. Ga voor jezelf staan. Dat is de periode waar wij nu in zitten. Ik ga naar Nederland kijken. Wat is de energie van Nederland in dit moment? Even kijken. We hebben zwaarde 10. Dat is de bovenste kaart. We hebben de gehangene. Dat is de centrale kaart. We hebben de dood in het verleden. Even kijken. We hebben de magier. Dat is de derde grote arcana kaart. En we hebben kracht. Dat is de vierde grote arcana kaart voor de toekomst en de koning van staaf, die heb ik er extra bij getrokken voor de toekomst. Nou, op dit moment hangt alles een beetje stil. Dat is ook een beetje het gevoel. Het is een beetje alsof we we zitten nog steeds met dezelfde poppetjes. We zitten nog steeds met dezelfde dingen. Zeker gezegd, natuurlijk alles is op dit moment vrij open qua maatregelen. Maar toch, het is een beetje een gevoel van aanmodderen. Het staat allemaal voor, zo voelt het tenminste allemaal een beetje stil. Zo van, waar gaat het, welke kant gaat het op? Dat zal niet lang meer zijn, heb ik het gevoel. Want dit is dat er iets wel radicaals gaat gebeuren. Of dat daadwerkelijk ook deze week gaat gebeuren of niet. Of dat het gewoon in de energie zit. Want dat is heel belangrijk. Als wij als bevolking in Nederland zoiets hebben van nou, genoeg is genoeg. Dan is dat ook genoeg en dan gaan we dat ook zien natuurlijk. Wij manifesteren mee. Dat is heel belangrijk om te realiseren.
Een heleboel mensen hebben zoiets van, ja maar ik kan hier toch niks aan doen. Ik heb hier toch geen invloed op. Jawel, wij hebben hier zeker invloed op. Wij zijn het collectief. Dus als bevolking zijnde, hoe bewuster we worden, want dat is onze kracht. Hoe bewuster wij in onze kracht gaan staan, hoe meer wij keuzes gaan maken vanuit wat wij willen, welke kant wij op willen en welke focus, dat gaat een verandering teweeg brengen. Hou daar ook in je achterhoofd dat hoe bewuster jij bent, dat je vele malen krachtiger bent dan iemand die onbewust dingen doet. Dat is gewoon een lagere trilling, een lagere energie. Dit is de magier, staat voor kracht, voor het manifesteren. Je ziet alle elementen voor hem. De beker, het pentagram, de staf, het zwaard. Alle elementen zijn aanwezig om dingen te creëren, om dingen in gang te brengen. En ik denk dat in Nederland dat nu begint vorm te krijgen. Daar zit een krachtig iets. Dit kan op alle vlakken, maar er komt een soort besluit. Een soort, genoeg is genoeg. Dus dat is een hele goede energie, moet ik zeggen. En zeker met deze toekomst of nabije toekomst. Kracht, daar gaan we naartoe. En dit staat toch ook voor de witte hoeden. Dus ik denk dat wij wat dat betreft steeds meer invloeden gaan zien van die witte hoeden. En wie weet gebeurt er ook wel wat. Dat weet ik gewoon niet. En dat laat ik in het midden. Want mensen gaan erop zitten wachten. Dat heb ik net ook uitgelegd. Maar het gaat erom dat Nederlanders en de bevolking, in ieder geval of dit gebied ook, we komen steeds meer in ons kracht te staan. We gaan steeds meer, nee, dit willen we niet. Hier willen we mee stoppen. Wat willen we wel? We willen deze kant op. We willen deze nieuwe wereld. De verandering is ingezet. Het kan alleen nu nog lijken alsof er niks gebeurt. Maar onder het oppervlakte gebeurt er van alles. En dat is het belangrijkste. Dat is de basis en van daaruit verspreidt het zich. Dus wat dat betreft, in Nederland voel ik een steeds krachtigere energie. Zoals ik al aangeef, hebben wij 4 grote arcana kaarten. We hebben natuurlijk ook nog de dood in het verleden liggen. Nou, dat is eigenlijk dat we al aan het afscheid nemen zijn van oude structuren in Nederland. En je ziet ook dat een heleboel dingen gewoon in elkaar aan het ploffen zijn. We hebben er gewoon een beetje genoeg van. Je ziet ook dat mensen er gewoon genoeg van hebben, van dat hele poppenkastgedoe. En ik denk dat dat steeds meer naar voren gaat komen. Dus op zich een krachtige energie bij Nederland. Gaan we even kijken hoe het met België zit. Even kijken of de energie daar ook al wat krachtiger aan het worden is. Even kijken voor België. Wat is de energie van België? Bekers 9. We hebben staven 4. Dat is een interessante kaart voor de centrale kaart. Het oordeel in het verleden. We hebben staven 3 onder staven 4. En we hebben zwaarden 4 in de toekomst. Dan trek ik nog een extra kaartje en dat is de zegenwagen. Dus op zich, dat is wel heel apart, is de energie al aan het veranderen. Ik zie hier vrij positieve kaarten. Dus ook in België is er steeds meer samenhorigheid. Ik denk dat ook steeds meer mensen meer bij elkaar gaan zoeken voor steun. En dat er ook meer wordt gesproken. Want dat is natuurlijk bij België heel belangrijk. Het uitspreken van dingen. Er wordt nog heel veel niet gezegd. Of er wordt heel veel weggestopt. Het is natuurlijk een andere energie dan Nederlanders. Wij Nederlanders zijn vaak heel woep. Gooi er van alles uit. En in België, wat ik tenminste heb meegemaakt, zijn vaak wat rustiger daarin. Afwachtender. Want die energie is er ook nog. Het is een energie van even afwachten hoe het zich gaat ontwikkelen. Maar er is al een wat zachtere energie in België aan het vormen. Dat is mijn gevoel. Meer mensen komen bij elkaar. Meer mensen zoeken elkaar op. En dat is zo belangrijk. Die steun om verder te groeien en verder te gaan. Maar in de toekomst zal het nog even lijken alsof alles stilstaat. Dit is zwaarde 4. Dus het lijkt net of er nog geen beweging in komt. Maar dit is interessant, want de extra kaart die ik erbij trek is de zegenwagen. Nou ja, de zegenwagen staat voor beweging, het vertrek. Dus het zal lijken alsof het nog even stilstaat in België, maar het vertrek is al ingezet. Dus het zal mij niets verbazen als daarin ook opeens iets heel abrupts gaat gebeuren. En in één keer, woep, gaat het allemaal vooruit en komt het allemaal in beweging. Maar er is een meer liefdevolle energie, er is een meer verbindende energie in België. Dat is tenminste wat ik voel. Dat is wel heel mooi. Ik denk ook dat dat nodig is. Maar er zit nog steeds iets afwachtends. Want dat is staven 3. Dat is iemand die staat op een heuvel en die laat al die schepen naar hem toe komen. En dat is een beetje nog de energie. Hoeft op zich niet negatief te zijn. Soms is het ook wel eens goed om op een afstand toe te kijken.
Maar ik heb het gevoel dat het lijkt alsof er zeker in de nabije toekomst nog helemaal niets gebeurt. Maar ondertussen is er heel veel. In één keer kan het dus heel veel in gang gezet worden. Dat is mijn gevoel daarbij. En dan gaan we naar Duitsland. Want in Duitsland zijn ze nog steeds met hele vreemde dingen bezig. Volgens mij is het nog vrij... de maatregelen zijn er nog steeds aanwezig, als ik het goed begrepen heb. En volgens mij willen ze ook nog steeds iets in gaan voeren met verplichting. Ik weet niet, ze zijn daar nog mee bezig. Ik denk dat dat ook te maken heeft met het wakker maken van de mensen. En in sommige gebieden zijn ze hardnekkiger dan in andere gebieden. Dus dan hebben ze echt wel wat shock-effecten nodig. Dus ik ga even kijken hoe het in Duitsland zit qua energie. Hoe het er nu voor staat. We hebben de koningin van bekers, dat is de bovenste kaart. We hebben de centrale kaart, gerechtigheid. We hebben koningin van zwaarden in het verleden. We hebben pentagrammen 9 onder gerechtigheid. Dit is interessant, beker 7 voor de toekomst en nog een extra kaart en dat is pentagrammen 8 voor de toekomst. Er is dus van alles aan de hand, uiteraard gerechtigheid, balanceren, want daar gaat het om alles weer in balans brengen. Zeker die vrouwelijke mooie energie die toegelaten mag worden, het zachtere, dat is nu bezig, maar het voelt nog een beetje alsof het heel objectief naar dingen wordt gekeken. Want gerechtigheid staat ook voor het intellectuele, het afwegen, dingen op afstand bekijken. Dus het is nog niet gelijk duidelijk dat die zachtere energie er al aan, eigenlijk al door het land heen gaat. Of in ieder geval, voor mijn gevoel, denk ik dat de Duitsers ook wat zachter aan het worden zijn. Die kunnen toch vrij hard zijn in hoe ze ook de maatregelen doen. Die regels zijn regels. Daar zit toch best wel een mentaliteit van dat moet gevolgd worden. Ik denk dat daar zachtheid in komt. Ook dat mensen meer onafhankelijk worden en meer gaan nadenken en meer kijken, ja maar klopt dit allemaal wel? Zeker omdat de landen om hen heen zich heel anders daarin opstellen. En dat zal ook wel wat schellen van de ogen laten vallen, ook bij de Duitsers. Dus er komt meer een zachtere, meer naar zichzelf toe, meer onafhankelijk. Meer, meer bevragen van maar klopt dit allemaal wel? Dat is in gang gezet, maar de komende periode kan er nog verwarring zijn. Ook emotioneel, dat mensen niet helemaal weten welke kant ze op moeten. Dat ze nog voelen van maar wat klopt wel, wat klopt niet. Er wordt in ieder geval hard gewerkt. Ik heb het gevoel dat er waarschijnlijk ook meer dingen naar buiten komen die mensen ook in verwarring gaan brengen. En dat het bewust gedaan wordt. Dat er een bewuste actie zit om mensen aan het werk te krijgen in die zin van dat ze dingen gaan vragen van klopt dit wel? Er zit nog heel veel in van het volgen en dat moet opengebroken worden. Dat volgzame of dat gehoorzame meer. Het is niet alleen maar volgzaam, ze voeren het ook nog uit. Dus daar moet een verwarring gecreëerd worden, zodat mensen wakker worden, zeg maar. Daar wordt hard aan gewerkt. Dus de komende periode kunnen ook in Duitsland allerlei dingen naar buiten komen, waardoor mensen toch van hun stuk gehaald worden. Zoals ik al zeg, die vrouwelijke, mooiere energie, die zachtere energie van de koningin van bekers, die te vergelijken is met de keizerin, die komt steeds meer naar binnen. Mensen worden steeds onafhankelijker, toch ook in hun denken en in hun doen. Dus ik denk dat daar een hele mooie balans in gaat komen. Maar het kan dus de komende tijd nog heel verwarrend zijn voor veel Duitsers van wat er nu precies aan de hand is. We zitten in een hele aparte periode. Het is gewoon sowieso afwachten wat er gewoon gaat gebeuren. Zoals ik al aangeef, wees gewoon voorbereid. Er kan van alles gebeuren, maar ga daar niet op zitten wachten. Kijk naar jezelf, kijk naar je aandeel, doe dingen die je leuk vindt. Hou je energie hoog, komt er iets omhoog, ga ermee aan de slag. Of ga hulp zoeken als dat nodig is. Maar ga echt focussen op jezelf nu. Hou je niet te veel bezig met andere mensen die bijvoorbeeld heel anders erover denken. Het is nu tijd dat we echt in onze eigen kracht gaan staan. En daarmee, hoe noem je dat? We zijn allemaal verbonden. Dat had ik gisteren ook in mijn video over schaduwwerk weer genoemd. Over dat programmeren. Hoe meer wij gaan focussen op wat wij wel willen, op wat wij willen manifesteren, op die mooie energie die we neer willen gaan zetten, hoe meer dat zich verspreidt, hoe meer dat verankerd wordt, waardoor we gaan manifesteren. Dan zijn we eigenlijk zelf aan het programmeren.
Dat is het allerbelangrijkste. Eeuwenlang zijn wij eigenlijk geprogrammeerd. We hebben het toegelaten. Maar nu wordt het tijd dat we onze eigen programma's gaan schrijven en dat we onze eigen wereld gaan creëren. Hier wil ik het graag bij laten. Hopelijk tot de volgende video. Dag!